Nou, Monique, Ja. wat zie je er prachtig uit. Ja, toga De dus. wilde beesten. Kom uit je zwembadje drinken. Qua beweging zijn we ook een beetje op verdeling. Welkom bij Aan Tafel Bij. Wij zitten hier in El Molino in Schoondijken. Daar zijn we erg blij mee. En ik had eigenlijk gedacht dat country dance eigenlijk wel, dat dat wel passé was. Maar ik ga denk ik zo meteen leren dat dat niet het geval is. En daar ga ik over praten met Wouter En angst. en Hans. Welkom, hier. Country dance, is dat vanuit het verleden? Nee, niet echt. Ja. Want jij bent begonnen met de dansschool en met country dance en de dansschool in 1997. Ja. Dat is al even. Ja. Hoe ben je ermee begonnen? Nou, omdat je eigenlijk altijd een partner nodig hebt voor dansen. En mijn lijn dansen is dat niet. Ja. Dus dat was de ideale oplossing. Ja, En inderdaad. ik kwam op een snuffelmarkt in Capelle. En toen zag ik een groep bezig in België. En ik dacht, dat is het. Maar ik dacht, dan moet ik wel helemaal naar België. En toen zei mijn man, dat is geen probleem. Ik rij mee en we gaan dat doen. Oh, dat is leuk. Ja. En dan hier dus 1 keer in de week gingen we naar Schoten. Dat is ook niet helemaal naast de deur, denk ik. Nee, maar ja, toen was het nog niet zo druk rond de ring van dat is inderdaad waar. Dat doe je nu niet meer in België, dat doe je nu hier in de regio. Waar zitten jullie nu? Op het moment in de Chameleon en Terneuzen. In de Chameleon en Terneuzen. Oké. Ja. Jij bent er al heel vroeg mee begonnen, heb ik net begrepen. Ja, ik was 12 jaar toen dat ik eigenlijk voor het eerst op de dansvloer kwam. Maar ja, mijn ouders of mijn moeder is daar eigenlijk eerder mee begonnen. Daarachter mijn broer. En ik Ben gewoon meegegaan. ben helemaal meegegaan. Ja. En dat vond ik zodanig leuk. En ik wilde er ook mee beginnen. Dus zodoende. Maar ze hadden van jou gezegd dat jij dat niet lang vol ging houden in het verleden. Nee. Ik had nogal scheve voeten. En ze zeiden altijd van, ja, die jongen gaat dat nooit kunnen. Maar ik heb volhard en met de prachtige ondersteuning van Ans. Ja, Toch volgehouden? Nu ben je een paar jaar ouder dan die 12. Ja, het is alweer 20 jaar geleden vandaag de dag. Dat vroegen we niet, maar... Ja. Maar eigenlijk in die tijd is dansen toch een groot deel van mijn leven geworden. Is dat dan nu niet meer? Nog altijd. Maar ja, natuurlijk, je begint andere verplichtingen te krijgen. Snap het. Ik ben 3 jaar geleden vader geworden van een prachtige dochter. Ja, en daar gaat natuurlijk ook heel veel tijd in zitten. Maar natuurlijk, ja, je neemt het altijd mee. We doen demonstraties en daar doe ik nog altijd mee. Waar het kan natuurlijk. Waar het kan. Ja. En mijn dochter, die vindt het ook al hartstikke leuk. Nou, dat Dus- is denk ik het jongste lid zo ongeveer. Ja, inderdaad. Ze is donateur. Ze is donateur. Ja. Jij had het net over demonstraties. Hoe vaak doen jullie die demonstraties? Nou, op het moment niet zo heel veel meer. We hebben er nog een keer 7 op een jaar, denk ik. Maar in het verleden hebben we er wel heel veel gedaan. Ja. En waar doen jullie die demonstraties? Is dat hier in Zeeuws-Vlaanderen? We hebben in België al gezeten. En in Slagharen en in Den Bosch. En overal waar ze vragen. We doen in verzorgingstehuizen, in bejaardenhuizen. Wat leuk. Workshops voor kinderen op school. Maakt niet uit waar. Ja. Als ze iets vragen, dan doen we dat. Ik ben niet ter zake kundig, laat ik het zo zeggen, als het gaat om dit onderwerp natuurlijk. Hoeveel leden hebben jullie? Hoe doen jullie het nou? Wat kun je dit met een groep van 2 of 3 al doen? Of? We hebben op het moment 69 donateurs. En we gaan er goed in de 40 van dansen. En die anderen die hebben wel gedanst. En sommigen niet, maar ze doen ze iets. Oké. Dus wat de ene niet kan, gaat erbij. Die doen achter de tap, die gaan erbij. Die zorgen voor eten als we promotiedag hebben. We hebben een bal, iedereen helpt.
Want zonder al die Nee, mensen gaat het niet. kan het niet. Nee. En ergens is dat ook heel fijn om te merken dat er ook wel een kring van mensen omheen staan die allerlei extra dingen doen Ja. die ook nodig zijn. Ja. Ja. Zijn echt, dan ze echt allemaal helpen. Ja. Ja. Maar een groep van 40 mensen die ook echt dansen, Ja. dat is ook nog geen kleine club. Dat valt wel mee, Oh. vind ik. Ik heb er al meer gehad. Ik heb er, als ik 2 jaar bezig was, had ik er meer dan 200. Oh, dat is echt veel. Ja, en toen was het helemaal in. En later, Ik wou dan net kwam vragen, En toen kwam het weer iets anders op pad en dan Ja. hadden weer de mensen. Die Is dat hadden ook niet gebonden aan een bepaalde hype-achtig Ja, inderdaad. trend, hoe je het Ja. ook wilt noemen? Ja. Ja. Dat klopt. Ja. Maar jullie doen niet alleen country line dansen. Nee. Jullie doen meer dan dat. Wij doen verschillende thema's eigenlijk. Wij doen country, wij doen oldtime, wij doen rock and roll, wij doen Iers, zeeman, piraat. Eigenlijk overal waar we komen, overal wat er wordt georganiseerd en wij worden gevraagd, dan bepalen wij eigenlijk, of bepaalt Hans vooral, wij doen maar mee. Hè? Wat dat er gedaan wordt. En daar maken wij eigenlijk een hele mooie show rond. Ja. En we proberen ook zoveel mogelijk de mensen erbij te betrekken. Het is niet alleen dansen wat we doen. We doen ook, we geven ook showtjes weg, modeshowtjes, spelletjes dat we spelen. En eigenlijk gewoon om de mensen een leuke middag. Het is interactief, zeg maar. Eigenlijk is het interactief. Zeker als je het natuurlijk hebt over in de verzorgingstehuis of bejaardentehuizen, dan is een demonstratie ook alleen maar een demonstratie. Ja. Maar als we mee kunnen doen op een manier, is dat natuurlijk vele malen Ja. leuker. Dat geldt voor kinderen en andere mensen natuurlijk ook. Ja, daar zijn ze zelf bezig. Hè? En daar gaat het om. Het gaat om een beetje de gezelligheid en het sociaal gevoel. Ja. En daar draait het eigenlijk om. En bij ons hoeven ze ook niet echt allemaal heel goed te kunnen dansen. Het gaat om dat je het samen doet. En de ene kant misschien iets beter dan de ander. Maar je moet voor iedereen respect hebben. Ja. En iedereen die mag het doen. En het gaat niet om, je moet er gewoon bij horen, vind ik. Ja, misschien een beetje een rare vraag, maar je moet natuurlijk denk ik op 2 benen best goed kunnen staan. Lukt dat niet, dan kun je ook slechter dansen, denk ik. Ja, inderdaad. Maar goed, er zijn altijd oplossingen voor. Hè? heb Staan er- ze ertussen, draait het altijd mee. Ja. Ik heb zelfs dingen gehad dat ik zelfs een vrouwtje die zat in een rolstoel en ik was met haar in een rolstoel aan het dansen. Ja. Dat is, je trekt de mensen gewoon mee. En je merkt gewoon dat die mensen een hele leuke middag hebben. En gewoon op andere demonstraties ook. Mensen die wel goed daarbij zijn, die wel heel jong zijn. En die doen ook gewoon mee. En, Ja. en die Maar meedoen zit natuurlijk in meer dingen dan echt ook gewoon bewegen op je benen natuurlijk. Dat kan natuurlijk ook op een andere manier. Ik heb een groep op de Tragel ook gehad, dat heb ik ook 20 jaar gedaan. Mensen met beperking. Ja. En dan gingen we samen in de club, deden we samen een demonstratie, daar hoorden ze er gewoon bij. Ja. En daar leefden ze gewoon niet Ja, allemaal. dat is leuk. Ja. Ja. Die demonstraties, daar worden jullie voor gevraagd. Doen jullie zelf ook nog een uitvoering per jaar op een of andere manier? Nee, wij worden altijd gevraagd. Oké. Ja. Jullie gaan niet zelf een show Nee, in elkaar het is zetten? altijd als het vragen. En op het moment dat het gevraagd wordt, Dan ga zet je... ik iets in elkaar. Dan ga je inderdaad een Dan plan, zeg ik het nutje... thema, Ja. ja. En voor de ouderen is het meestal country of het zeemansthema. Ja. En liggen aan de plaatsen waar we naartoe moeten. Maar dan staan meestal ook mee wat fotografie, dat zou Wouter zeggen. En de Chippendales zitten er ook bij, ja wel op een fatsoenlijke manier natuurlijk. Ja. Dat staat ook op het filmpje, dus hij dat hoort. Aha. Ja, daar krijg je inderdaad een bepaalde associatie bij. Ja. Ik weet niet of je bekend bent met de country Chippendales, maar dat zal je dan wel zien in het beeld. Vind je dat ik dat op moet zoeken? Of? Je mag het altijd doen, be my guest. Geen idee. We hebben er altijd immens mee gelachen. Dus zelf, wij als uitvoerder ook.
En ja, dat is gewoon hartstikke leuk en je ziet de mensen gewoon genieten en daar doe je het voor. Nou, dat wou ik net vragen. Waar doe je het voor? Je doet het natuurlijk aan de ene kant, denk ik, omdat je het zelf leuk vindt. Omdat je het leuk vindt om daar je energie in kwijt te kunnen, maar ook energie van te krijgen, denk ik. Ja, en zeker ook gewoon als we gewoon aan dansen zijn, zeker in de groep. Je hebt zoveel, wat Ans ook gezegd heeft daarnet. Sommige mensen zijn al wat slechter ter been. Je hebt jonge mensen, je hebt oude mensen. Maar en iedereen moet met iedereen meedansen. En ik vind het gewoon hartstikke leuk om met eender welk persoon die daar danst. Al gaan ze naar links en je moet naar rechts gaan. Dan pak je ze gewoon mee. Hup, nee, we moeten de andere kant op. En je lacht en je brult met elkaar. En dat is gewoon hartstikke leuk. En dan achteraf, en dat is dan ook wel heel belangrijk, dan bedank je de mensen ook dat ze met je gedanst hebben. Ja. En dat is niet alleen bij ons, maar dat is in heel de country-wereld. Als je ergens komt, je kan altijd dansen met wie dan ook. Of je alleen. Ja, je hebt geen partner nodig. Je hebt geen partner nodig. Ja. En dat is zo leuk aan country line dance. In het geheel, in het line dance gebeuren. Ja, het is denk ik iets heel iets anders dan ballroom dansen, zeg maar zeggen. Want dat is een ander soort dans, een ander soort manier van omgaan met elkaar natuurlijk. Ja. Bij jullie is het denk ik vrijer of gemoedelijker. Gemoedelijker. Het is minder strak en onderhevig aan bepaalde passen die je volgens de desbetreffende dans zou moeten doen. En gewoon ook onder elkaar gewoon, dan de mensen het gezellig. Het is een soort uitlaatklep, die toch voor veel mensen vast is. Ik zat daar net over na te denken. Jullie vinden dansen leuk en dansen is natuurlijk ook gewoon leuk. Maar jullie brengen natuurlijk op het moment dat je met gevraagd wordt om een demonstratie te geven, is het ook meer dan een demonstratie. Ja. Het is eigenlijk meteen een klein feestje. Ja. Of misschien wel een groot feestje, dat weet ik niet. Maar, en alle kledij, alle keren verschillend gekleed. En we hadden natuurlijk... Behorend bij het thema, neem ik aan. Dat is eigenlijk begonnen met dan de t-shirts verkeerd gedrukt worden. Dan zeiden nou, we gaan het achterpand eruit halen en we doen het naar boven. We moesten straks voor hen ten optreden. En toen zei ik, ik zou eigenlijk wel allemaal dezelfde rokken willen hebben. Nou, toen zei ze, we vonden het leuk, we gaan dat doen. En zo zijn ze, stelden van de club, die zijn gaan naaien. En iedere keer aan een thema en dan worden de kleren genaaid. Ja. Dus, en zo is eigenlijk alles ontstaan. Dus ik heb eigenlijk heel veel mensen rond mij die alles doen. Ja. En we gewoon alles mee doen. En nou gisteren hebben we toevallig van Ellie afscheid genomen, die al bijna 28 jaar danst. Die komt van Rilland Bad. Die had 28 jaar bijna heen en weer komen gaan. Ja. En nou was haar man al ziek, dus het weer een beetje zwaar. Dus en we hebben ook al heel veel mensen verloren, waar men echt heel veel aan had. En onze secretaris ook al heel vroeg gestorven. En, Maar jullie zijn nu met 40 dansers en een aantal mensen eromheen. Wat zoeken jullie nog? Nee, jullie zijn geen vereniging, jullie zijn een stichting. Ja. Wat zoek je nog? Zoek je nog mensen om er kan altijd mensen komen of meer evenementen om naar buiten te kunnen? Wat zou je willen? Als we dan toch aan een nieuw jaar staan, wat zijn de wensen? Ik ben eigenlijk content, moet ik zeggen. Ja. En komen er mensen bij, trouwens. Is het ook leuk. Ja. In januari, als ze willen, kunnen ze 15 januari weer komen dansen. En als mensen zeggen van, nou, het lijkt me wel leuk. Nou, kom naar de Chameleon in Terneuzen. Hebben jullie dat regelmatig, dat mensen gewoon maar binnen kunnen lopen? We gaan altijd binnenkomen en ik pak ze apart en ze komen er van de loop van tijd komen ze gewoon in de groep. Ja? Ik begin gewoon met zonder iets zender en ik werk ze in en dan kunnen ze gewoon meedoen. Jullie zitten in de Chameleon in Terneuzen? Ja. Wat voor avond? Maandag en woensdagavond. Maandag en woensdagavond. Dus in principe als iemand zegt van, goh, ik zou eens een keer willen komen kijken, dan is dat ook zijn ze altijd wel. Niet ingewikkeld om even naar binnen te lopen. Nee hoor. Nee. Altijd welkom. Wordt altijd met open armen ontvangen. Wat leuk. Ja. Ik word eigenlijk gewoon ook wel een beetje enthousiast, ondanks dat ik dacht, nou, dat is verleden tijd. Dan zal ik met mijn nieuwe knie dat eens moeten gaan uitproberen of dat inderdaad lukt bij mij. Dat dus, kan. Ja. Er zijn er meer die over een lies markeren, maar ze hebben dat heb je op een leeftijd. Dan rij je met een bepaalde leeftijd.
Dus Maar ja. als je het dan gedaan hebt en je voelt later wel, nou ja, dat is ook niet erg, wat hij toch had. Ja, leuk. Dank jullie wel voor jullie uitleg. Dank jullie wel dat jullie naar hier zijn gekomen om dat te laten zien. En inderdaad ook, vooral aan mij, maar ik hoop ook aan de kijkers, hebben kunnen laten zien dat het eigenlijk gewoon ook echt leuk is. Ja, ik hoop dat ook. En ik hoop gewoon dat voor de mensen de drempel lager wordt om gewoon een keer binnen te stappen. Ja. En dan ga je zien dat het eigenlijk niet zo moeilijk is om te dansen. En dan denk ik dat dat wel goed komt, denk ik. Ik hoop het en ik hoop dat we dat hiermee meegegeven hebben. Dus ik bedank de kijkers. Op de maandag en de woensdag in de Chameleon, dus in Terneuzen. Gewoon eens gaan kijken, denk ik. Ik denk dat dat wel het belangrijkste is. Ja. Dank jullie wel. Iedereen welkom. En de kijkers, dank jullie wel voor het kijken en tot een andere keer.